Chaos op de wegen vandaag in en rond Eindhoven. Twee ongevallen op de A67. Twee keer waren er vrachtwagens bij betrokken. Drie chauffeurs raakten gewond. Zoals hier bij Geldrop, waar twee trucks op elkaar botsten. En dat zorgde voor de nodige frustraties bij automobilisten. Ik denk dat ik dadelijk een uur of een anderhalf uur te laat kom aan werk. Wat zegt de baas daarvan? Ja, dat zal hij vast en zeker geweldig vinden. Vier, dat is een catastrofe. Ik ben nu, ik denk, toch een kwartier al onderweg. En ik woon aan de andere kant van Geldrop. Dus, en ik ben er nog niet zo te zien. Want normaal, hoe lang deed hij het dan over? Dan ben ik een kwartiertje al in Eindhoven, waar ik moet zijn. Ze stonden dan ook uren in de file vanmiddag. En ja, daar gaat iedereen weer anders mee om. Ik ben volgens mij de enige hier in de file met een glimlach. Ja, tuurlijk, we moeten anders. Meer kun je toch niet als lach gaan. Hoe lang in de file moet staan? Ik sta er al 20 minuten en zoiets. In ieder geval iets minder hoeven werken vandaag dan. Ja, precies. Uren worden toch betaald, hè? Ik kom op de Holland en ik stap op de motorweg 10 kilometer. En ik wil naar Belgium. Vorige week was het ook al raak op de randweg van Eindhoven. Door een dodelijk ongeval op de A2 ontstonden toen ook lange files.